Zinvol toeval is sinds mijn 18e eigenlijk al een rode draad in mijn leven. En ja, er zijn zoveel aparte dingen in mijn leven gebeurd die te toevallig waren om puur toeval te mogen heten, dat ze me zijn gaan verbazen. En ja, wat is zinvol toeval? Zinvol toeval is eigenlijk als er iets gebeurt buiten je om, wat samenvalt wat iets ook in jezelf gebeurt. Ja, want ja, wat heel veel mensen natuurlijk wel ervaren is van, goh, je praat over iemand en ja, je botst er bijna tegen op straat. Heel onverwacht. Maar dat is nog eigenlijk ja, puur toeval. Jazeker. Ja, mijn hele site staat vol met voorbeelden. Uiteraard. En om er eentje te noemen die voor mij dan ja, wel heel grappig was, die was pas geleden nog. Ik fietste naar mijn werk. En ik had, 's ochtends had ik aan mijn boek gewerkt, had ik geschreven aan mijn boek. En terwijl ik op de fiets zat, dacht ik van, oh, ik zou nu eigenlijk zo graag nog lekker door willen werken aan mijn boek. Maar ja, ik werk dus in loondienst en ja goed, ik kan niet zomaar zeggen van kom, ik ga lekker een dagje thuis blijven. Dus ik was onderweg naar mijn werk. En terwijl ik dat denk van, goh, ik zou zo graag nu aan mijn boek werken, rijd ik de hoek om en er komt een bestelbusje langs rijden en er staat op de achterkant boek nu met een uitroepteken. Dus het was, was wel heel erg toevallig. Eigenlijk een bevestiging van ja, het zou goed zijn als je aan je boek zou werken. Maar ben je omgekeerd? Nee, ik ben niet omgekeerd. Okay. Had gekund, maar ja, nee. Klopt, ja. Over de zin van toeval. Okay. En ja, mijn ervaring is als je je leven leidt door je passie te volgen, door je hart te volgen, dan kom je allerlei hulp eigenlijk onderweg tegen. Dat je op het juiste moment de juiste mensen tegenkomt. Of je komt in de juiste situaties terecht. Die eigenlijk te toevallig zijn voor woorden, maar die je wel verder op weg helpen. En dat is dan, is dan zinvol toeval. Ja. Ja, bij Feel2Be heb ik een eigen programma, een web-tv-programma. En daar zijn 5 uitzendingen in totaal van. En die zijn steeds rondom een bepaald facet, zeg maar, een bepaald thema rondom zinvol toeval. Dus mijn ervaring bijvoorbeeld is dat je als je je intuïtie volgt, dat je dan vaak ook veel toeval ervaart. Dus er is 1 uitzending die gaat echt rondom het thema intuïtie. En zo is er een thema van volg je droom. Dus als je een bepaald doel in je leven stelt en je gaat vanuit je hart daaraan werken, ja, dan zul je ook merken dat je allerlei zinvol toeval in de vorm van hulp krijgt. Ik ga eigenlijk vanuit 7 stappen, zoals ik net al een paar stappen noemde. Daar bestaat dan eigenlijk mijn workshop uit, om daarmee aan de slag te gaan. Dus een vraag bijvoorbeeld die ik ook op mijn Facebookpagina een paar dagen geleden stelde is wat is nou jouw diepste wens? Ja, hele goede vraag. En dat heeft hele mooie reacties ook op mijn Facebookpagina ook uitgelokt, zeg maar. Hebben heel veel mensen heel openhartig op gereageerd. En dat is ook zo'n vraag die in de workshop ook terug kan komen. Om die vraag ook voor jezelf beantwoord te krijgen? Ja, om hem scherp voor jezelf te maken. Je merkt dan als je daarmee aan de slag gaat, als je dus een eerste stap zet in die richting om je diepste wens eigenlijk te gaan volgen, ja, dan zie je gewoon de meest waanzinnige dingen gebeuren. Ja, dat is wel een heel mooi inzicht wat ik zelf heb gekregen. Want op een gegeven moment merkte ik zelf dat ik heel veel lange periodes had, waarin er eigenlijk helemaal geen toeval was in mijn leven. En momenten dat de ene na de andere zich opstapelde. En toen heb ik me bedacht van, hoe zit dat nou eigenlijk? Is dat te verklaren? Hoe kan ik dat... toen ging ik dat eigenlijk analyseren. Van, op dat ene moment niet en dat andere moment wel. Waar zitten de verschillen in? En zo ben ik eigenlijk tot 7 stappen gekomen. Dus 7 stappen naar puur geluk noem ik ze. Daar heb ik ook een blog van. En dat is ook eigenlijk de basis van mijn web-tv-programma. Ja. Dus als je je intuïtie volgt, dat is bijvoorbeeld 1 stap, volg je intuïtie. Of bepaal je levensdoel, dat is bijvoorbeeld eentje. Als je een levensdoel hebt,
en daarvoor gaat. Dan volgt ook, Dan volgt zinvol toeval. dan volgt zinvol toeval. In veel gevallen, ja, meestal wel. Bijvoorbeeld ook leven in het hier en nu is een belangrijke. Of... Je bedoelt dan leven in het hier en nu? ja, als je nu echt... Niet al te veel vooruitdenken en plannen, want dan kom je ook tot niet al te veel wat je nu doet. Plannen is goed, want ik zeg ook van bepaal je levensdoel. Dus dat is ook plannen in feite, hè? Bepaal je levensdoel. Het is ook een toekomstdoel stellen. Okay. Maar ik bedoel eigenlijk van dat je je niet al te druk moet maken over datgene wat er al ooit gebeurd is. Dat je daarin blijft hangen. Ja. Of dat je angst hebt van, goh, maar ja, dat je in de toekomst wellicht, wat kan er gebeuren in de toekomst. Ja. Dus als je nu in het hier en nu is meestal geen probleem. Meestal in het hier en nu is alles wel oké. Dus ja, het is hartstikke leuk dat wij hier nu bijvoorbeeld zitten te praten. Het is heel relaxed en fijn. Dus ja, dat. Maar ook bijvoorbeeld een stap zou kunnen zijn, geef onvoorwaardelijk. Dus dat je het beste van jezelf geeft zonder daar iets van voor terug te hoeven. Ja. Ja. Oh ja. Ja, mijn diepste wens is zoveel mogelijk mensen inspireren om hun hart te volgen. Om ook hun diepste wens, zeg maar, te gaan leven. Om gewoon te doen waar ze blij van worden, waar ze energie van krijgen. In de hoop ook van dat ze daarbij zinvol toeval mogen ervaren. Net zoals ik dat eigenlijk bijna dagelijks ervaar bij de stappen die ik zet. Dus super. Ga uit je comfortzone, ga gewoon doen. En dan zul je zien, volg je droom. Volg je droom, leef je droom, volg je hart, volg je passie.